Hallo und jeder wer der Link checkt und ich grüße die in den Namen von Jesus Christus. Und bitte ich sage in den Vater, Sehen und Heiligen Geist. Und vandaag waar we met ons onderhouden over brood en wat physical brood is en dat even switchen aan wat geestliche brood is, wat geestliche het eten is. En ik kwam in vragen met brood omdat ik kom me te schijk helpen met wat brood, wat dat brood omdat dat brood geeft. En wat dat brood een brood op een worden. En de eerste vraag ik aan die Leute, wat brood dat zum brood merken? Hoe wichtig is dat brood goede meel heeft, goede heef heeft, goede vaat heeft en dat het voederrijk is? De boter moet krijgposten reich warm zijn, door de heef fijn ablezen dat en door de fijn troffen dat, ook dat vaat reicht, ook dat meel dat reicht, en afpost dat het meel niet voor alles afmaken kan. Dat het alles fijn goed is, dat het fijn het brood kan geven en dat man krijgposten reich top geriet, dat boter krijg reich warm zijn. En dan nog dat fijn posten lang gewoon lopen, dat de deeg wordt fijn lekker zijn, dat het kan fijn wieke brood geven en dat merken net te bouwen. So, dat heeft alles in je steen, niet? So, dat Butter moet warm zijn, maar koude Butter wordt niet schaffen, niet? Koude Butter, dan dat de heef niet ablezen, dan dat de deeg niet goed. Oké. En dat gebruikt we ook meel en heef en vaat, omdat het dicht heeft, niet? Alles de tijd dat fijn het dicht heeft. So, dat is allerwichtig dat het goede brood heeft. En dan, niet een vrouw dan, wenn dat brood is vorig is, wenn dat aangevroren wordt, wat helpt dat het brood aanvrieren? Wat helpt dat? Dat brood aanvrieren, dan blijft dat veel langer goed. Dan kan hij dat fijn opbewaaren. Maar bij de tijd waar het eerst te lang wordt zijn, dan wordt het even dem nog uitvrieren en dan wordt het ook niet schijn smaken. So, en wenn die dat gebakt hast en dan bloß voedst het zielei is, wat geeft dat van dat brood? Wenn wir das nicht anführen, dann bleibt es Ziellein, dann wird das leichter hart rein. Wo wenn wir das eine Kamm tun, oder eine Löschen, danach das wird länger abbewahren, das wird länger gut bleiben, das wird nicht viel zu hart sein, aber das wird auch Verstärkung und Verfühl. Und dann hast du auch nicht zu brauchen zum Ehen. So, hast du gesagt, wenn je lang nog plötzlich auf ramgelegen, dat brood dat oud, dat schlecht, da wird ein Mensch auch nicht wirklich Kraft geben, da wird nicht schön schmecken. Da wird ein Mensch nicht Kraft geben, da wird den Eier zum Schuden und aus dem Geld. So, da wird mit der Zeit krank werden. Wenn die von das schlechte Brot wird, dann wird die krank werden. So, wenn die wel gesund bleiben, dann moet die frische brood eten. Gesund bleiben, moet die frische Brot eten. So, dat meint zoveel, wenn wir brood haben, wenn wir willen haben, dat brood soll uns Kraft geben, dann müssen wir dann eten, wenn das frisch ist. Ja, dan moet je dan nemen frisch is, maar we het aangevroren gaan, dan jij dat alle was moet bloß so viel ruiten nemen, als wat je den dag broken was, doordat du frisch blijft. En niet te veel op eenmaal meer, doordat du weer allemaal wat frisch dan diepvries had. So, dat jij hier dat brood alles in je steed. En dat brood alles nach wetkornhaft muss abgeben. Zodat het haft kan brood meel geven zum broodbak. En ik wil hier een bijspel brokken. En ik heb hier een tweebak. Dit tweebak. Kan je zijn, we gaan rood zien, wenn deze plus ramleien dat wordt slecht. Dat kom je op mijn schouder geven. Wenn ik deze tweebak nu weer opeten, dat is niet nog fijn fris. Dat wil niet kracht geven. Dat wil niet sterken. Dat wil mijn muskels aansporen. So, aber dat brood dat ik den opeten doe, wat hij mij kan kracht geven. Wenn ik den hier bloß in de hand houden doe, dat riekt nog niet toe. Nu hebben we nog 3 weken, wenn een kind geboren wordt, dan braucht het iets Smaak. Dan wat het iets Smaak geeft, dat versteht nog niet goed Salz te eten. Dan wordt het Melk en Meel gegeven. Dan wordt het geleerd brood eten. En met de tijd, die vangen ons Salz, die weten zich ons Salz met brood eten. So, dat Beispiel, wat ik besproken heb, wo man Gott zijn woord te vergelijken, dat is wegen brood eten. Dit brood heb je goed gegeten, wenn dat hier bloß wordt blijven, en ik laat het irgendwo op schoten op, dat wordt slecht.
En dan kan ik me niet de kracht geven wat het zal. Maar dat doet te lang liggen dat dan schult me dat meer als wat het helpen dat. En door dit wil ik een Bibelvers lezen uit Johannes 6, vers 26 en 27. Dat zijn 2 stukken. Dort als de Überschrift sagt, Jesus als dat brood dat leven jaagt. Mir wird het interessant, wat ik toen empfang tot, en ik probeer den 26. Vers omvangen te lezen, dat sagt, Jesus sagt zu an, ich sage Ihnen ganz bestimmt, die segnen mich nicht deswegen, dass die Wunderteken saugen, aber weil sie von dem Brot gegeten und satt geworden sind. So dat wo Jesus voor mensen gefordert. Wo Jesus voor dat bijspel die heeft van dat brood, en dat is waar hij am zee gedaan. En dan is 21. Vers zegt, schaft je het eten aan, dat niet verkommen dat. Schaft je het eten aan, dat voor dat eeuwige leven blijft. De mensen zien wat je zoon geven, wils dat als wat te God, de Vader mij geschenkt heeft. So hier zou dat al zijn, die Jezus zegt ganz klar, dat de mensen zien wat ze ons dat geven. Du maar mein hij zichzelf. God hat hem geschenkt. Om dat brood aan de wereld te geven. Om dat eten aan de wereld te geven. Nu wel mal, zum Beispiel, ik kan hier niet een beetje vlees. Of een beetje vlees, wenn dat gereut wordt, en wenn dat bloß bezieht, wo leje dat? Dat blijft ook niet lang goed. Dat moet op een rechte stehen, op een woord worden, omdat dat Luther kan, wo voor een post komen, dat kan aan ons scherpe kracht geven. Nu wel moet ik een beetje vlees, wo dat länger gut blijven, wenn du dat anfrieren das, als een Zwieback. Ja, Fleisch will länger gut bleiben als ein Zweiback. Okay, so nu wel maar een bijspel wat we niet meer moet gaan anfrieren, wie dan dat op bewaren. Zo ver mal, als de makat zien wordt ook zo, wenn mijn ding krijgen, waar ons zit, dit bruk ik van jou niet. Maar wie kunnen dat aan ons bewaren, maar den dag waar ons dat wordt velen, dan hebben we die kracht om dat uitbrengen, stemt dat. Ja. So, krijg zo schafft om het eten, wie schaffen ons eten top aan het diepvries, ten dat we verrood gaan, vermal durch den Winter, durch den Sommer, wat immer für eine längere Zeit, nu hebben we verrood. Krijg zo dat we ons Gott zien wordt aan ons ook opbewaren, dat den dag waar ons dat wordt velen, dat we verrood gaan, dat we weten. Wat we doen zullen. En wenn we gaan naar Matthäus 4, vers 4, dort ist, wo Sultan Jesus versagt. Der Überschrift von dem Kapitel sagt, Jesus vom Sultan versagt. Und das, wo Jesus war am Bein abgelegt von Sultan und irgendwo lädt Sultan den Hand. Aber die höre ich mal, was Jesus du sagt. Das sagt, Jesus aber antwortet, dort steht geschrieben, der Mensch lebt nicht bloß vom Brot, aber von allem wir, der Gott geredet hat. So, das sagt du ganz klar, der Mensch lebt nicht bloß vom Brot allein, aber von allem wir, was Gott geredet hat. Und jetzt geht los wie dort, dass Jesus hat aus dem Beispiel von sein Eten. Von Gott sein Eten, dort sein Gott sein Wird. Und er sagt nicht bloß von Wort wird, von was Gott geredet hat, er sagt von allem wird, was Gott geredet hat. So, wie lange war das Tier, was wir Gott seine Wird alle ausgeschaut haben? Wir wollen Lebenszeit schaffen, solange wir leben, wo wir dort schaffen, wir wollen immer nie finden, wenn wir wählen. Und das ist unsere Entscheidung, was wir wählen, nicht so? Ja. Und krijg zo als dan maar ons physical leven. Zolang we schaffen wählen, en zolang we wählen zijn, als we verder gaan, dat we te eten gaan, dan essen. Maar er zijn ook immer mensen die geven op, en dan gaan het immer niet meer. En dat is wanneer je dat prokt, dat zijn mensen dat je nog meer hulp krijgt. Krijg zo als dan maar Gott zijn woord. Dat prokt, dat mensen een en anderen zich moet toespreken, voor moeten zich doelzetten en vertalen. Wenn wir niemand aan denken, ons ja dat schijn, de multidrijd merken met niet op hand krijgen en eten, niet zo? Ja. En dat is veel in de goede gemeenschap, niet? Goede Gemeinschaft. En krijg zo als dan maar Gott zijn woord, veel man zat bij ons doel en vingen uit zijn wat als een Gott zijn woord geschreven. Dan op eenmaal dan jeft dat zo'n, er zijn mensen die zijn verschieden. Krijg ze met brood bakken, krijg ze met vlees rijden. Een mens rijdt dat anders als de andere dat rijdt dat. Een lijkt dat even anders als de andere dat lijkt dat. Wat brukt dat, dat die maar wat doorkomt, dat die
zählst du was nach gewisse Dinge, die die Ine brauchen, dass du kannst selbst die Ine Brot backen. Einer moet er zelfs aan denken, dat einer wat aan denken, wat einer gedaan heeft, en ook zelfs focussen wat einer merken dat einer dat verder weg roet heeft dafür. Sondern die muss einmal selbst stoppen und da proben, nicht so? Ja. Und wenn du niemals willst selbst stoppen und da proben, wirst du den Tabak vorher kriegen. Dan würde er dat niet voor kriegen. Okay, so, das ist ein anderes Beispiel. Wenn du niemals gestoppt wird um da proben, dann darf dort niemals ein Brot zum Abeten. Krijgsgeschäft dat met Gott zijn woord, wie man das selbst stoppen und da proben. Wie man das selbst von anderen Menschen horchen, was zeiden, von anderen Menschen ans leren laten. Bloß, dat soll man die Bibel abmatchen. Dat soll man met de Bibel stemmen en wie lese hier roots. Alle weet wat Gott geredet hat. En dan hebben we mal Lukas 14, vers 15 gaan dort als wo Jesus ein Gleichnis von der großen Ontmoet hat. Ik wil bloß den 15 im Vers lesen. En da sagt dat als einer, der mit arm der sagt, dit alle hier, seht euch zu arm. Je seht als der an der Gottesreich Brot eten wird. So dat sagt hier, je seht als der an der Gottesreich Brot eten wird. Dat sagt nicht bloß wer du dat, oder wer du noch mal hat. Dat sagt wer du dat. So, wenn wir nicht mal an denken, wenn wir Fleischreide doen, bloß von dat Geruch, wo wir nicht voll. Wie moeten we nog eten wat we, dat het Fleisch aan ons neemt, dat we Kraft krijgen en dat ons Hunger gesteld is. En daar wil ik een klein beetje aan reden. Jesus sagt op een steed van dat water, die wordt niet meer dorst, die wordt niet meer hungrig. Dus ik dat lezen dat in Johannes 6, 26 en 27. Wie zal ons eten und hoffen, wat er niet bekommen wordt? En dat ons vielleicht nicht mehr hungrig wordt. Wat braucht dat zijn eten is dat onschuldig? Dat braucht dat we 100% aan Gott zijn woord leven en dat we 100% Gott zijn woord uitleven. En dan waar we al uit onszelf kunnen dat studeren. En verder komen we aan lege tijden aan dat zich dat zo valt, we komen er meest niet toe, dan maken we ons dat verder meest bematten. Maar wanneer het is tijd, dan is dat kostje schwaar. Dat braucht eenmaal dat we dat eenmaal voeten, dit is wat ik brauch ook nog te leven, want ik brauch niet bloos physical eten, ik brauch nog Gott zijn woord. Wenn Gott zijn woord is een leven je woord. Waar een Beispiel van diesem Volk? Waarom zei dit Volk, dit is een dode ding, dit is ganz dood. Maar zolang ik den bloos ramlee had, dat wordt alle en alle en alle en die blijft dood. Wanneer ik hem dit Volk te leven? Dan wanneer ik den opeet, dan breng ik den mijn leven. En dat is wanneer ik kracht krijg. Krijg je schrift dat met Gott zijn woord. Dan wenn wir Gott zijn woord ontvangen te studeren. Dat is wanneer Gott zijn woord aan ons omvangt leven uit te brengen, leven te wijzen, niet zo? Ja, dan we de Bibel besser zelf legen gaan en doe niet nanchen wat Gott ons zijn heeft, dan hoopt het woord niet dat het woord de Bibel is dood. Maar wanneer we doen nanchen en dat lesen en studeren wat Gott zijn woord zegt, dat is wanneer dat aan ons geestelijke leven levendig wordt en dat is waar we verder wegkomen. So, nu hier wie los van, wenn de Bibel op zelf liggen blijft. Waarom we zeggen, de Bibel op zichzelf, ongestraft, wat helpt dat? Wenn du de Bibel dan, ik wil het nog klaarmerken, wenn du die Bibel hast, maar die hast vielleicht een phone ook een Bibel, wat we proberen te zeggen is, wo immer die in de Bibel liggen blijft, dat wordt een dode ding blijven. Maar wenn die Bibel is omvangst te leven, dan is dat een leven een schwappend woord voor die. Maar dat moet aan die banen zijn, dat schafft niet bloß dat van buiten gaan. Dat schafft niet bloß dat studeren en dat van buiten gaan, dat moet van banen ook komen. Wegen ons hart zal gevuld worden met dat, niet zo? Ja, ons hart moet gevuld zijn. Dus wenn ons hart niet gevuld wordt met Gott zijn woord, met lezen, studeren, wenn wir nicht reinjungen dadurch kunnen in ons leven, dan is dat dus van buiten is. En hier wil ik een Beispiel gebruiken. Ik kan aan de Bibel geloven. En de Bibel geloven en de Bibel uitleven, dat zijn twee dingen. Krijg je goud als ik geloof dat dit een tweewerk is? Oder ik
weet dat, wanneer ik dit twee wat opeten, dan wordt in mijn krof geven. Dat is een onderscheid. Zolang ik bloos Gott zien woord leven, ik ga dat bloos van buiten, ik ga geen Bibel, ik ga zijn. Zolang ik leef, bloos dit boek wat mij om Himmel raden, dat wordt mij nog niet helpen. Ik moet dat opmerken en studeren en dat aan mijn leven niet merken. Krijg zoals ik den tweebak moet aan mijn leven niet merken. Een beetje vlees moet ik aan mijn leven niet merken, dat het mij dat krof geeft. Dat is meest onbegrijpelijk. Maar dat schoof van een eten dat aan een krof gekregen. Krijg zo schoof Gott zijn krof, daar zijn woord aan ons. We gebruiken veel mal nog mal eten te zaten van dat ons Körper noch mal dat antwoord, die leeft nicht bloß vom Brot. Nicht so? Dus wenn wir bloß on dat focussen, dat wir leben bloß vom Brot. Oder wie, wenn ich einmal nicht eten kann, dann sehe ich, auf was meist dood gehungert. Sei wie mit Gott sein Wut auch so hastig dood gehungert, wenn wir einen Tag nicht gegessen haben. Dat is op eens de zo interessante vrouw. Aber ich will die Frau, ich will die Mutter sprechen, wenn die dat fehlt, dat die stark was schon Gott sein Wut, raubt die wem an. Und sie selbst waken über dein Leben, dat du nicht was verhungern. Dat braucht dat wir ans einen anderen Mutter sprechen, ans einen anderen uittischen über die Bibel, en einen anderen Rezepte übergeben von der Bibel, waar we aan sagen, damit wir keine Fähre wegkommen. Ich will dat noch schließen mit einem Gebet. Gott im Himmel, ich danke dir für diesen wunderschönen Tag. Ich danke dir für die Leben, für die Genot, was du geschenkt hast hier bei jedem ab, dass wir können. Leben an einen anderen. Und ich bete bloß für immer haft, dass ich diese Rede und dass ich das uns uithole vom Brot, habe Dinge zu sein, wo er sich kommt verbessern, wo am Kraft fehlt, mit Menschen uittischen kann, dass er was die Kraft hat. Ich bete bloß eine Kraft über die ohne Zweifel, dass er die Kraft wird kriegen. In der Nummer von Jesus Christus, der kann er haben, kriegst du das ich die kann haben. En God, ik dank die voor dat ik de kracht kan hebben. En ik dank die God voor dat ik kan mensen hebben. Hoe ik me kan uittuigen over die woord. En dat we kunnen ons uittuigen. En recepten over je waar we zeggen. Maar uittuigen wat de Bibel doorzegt. Wat de dort zegt. Omdat we kunnen krachtvoller worden. En dat we kunnen meer kracht krijgen. Door die woord. En dat we kunnen meer leren van die woord. En God, ik dank die ervoor. Dat jeder einer wat de klaarheid hebben. Wat meint dat Gott sein Wort uitleven en dat er wat verlangen haben en dat mensen worden meer verlangen krijgen und die Wort uitleven. En Jesus Christus zijn noemen zingen in iedereen ein, dat er wat dat kunnen uitleven, wat de Bibel zegt, wat we kunnen uitleven. In Jesus zijn noemen. Amen.